Kastanjebeem van Trientje van der Veer. Kastanjebeem. De eigen van de beem sjoggen oer het glade lekken. De wattels toastje, nefarje en simmer. Tjokke toeken tille loodjes die het uitspruten. Zeft kiel opluchtje op bratjende baan. Drage bladen, die blier, bio en hij adem. In flats efter vensters die dijstig spiegelden. Als de knopjes waaksen, haar vernimstig uitteren, de kruidinieën vol is, dan stiert er bij hem 4. Winkt hastige kantoorlje, hoort het perkes op paden, die het hoog hadden en omheen, haar vernuverje en boogje. In het roze in de grieën banen kleurige keersen, zweef je bijen in een rook van blossem, zwiert en zeft. Stim van de beem nuende het leef als Hansjes vruchtenziekje en schreeuwt als vingers nammes krassen. Letter brengt het iets, het wierte van de jest, de stilte van een winterdij en het lood van kraakjend ijs. De ergen van de beem sjoggen wies oer het wetter. De battelsweenskje, een ringjend nij ier.